Ja, dus als je natuurlijk even, ook dat Ipsos of in ieder geval, ja, ik zag iets op het internet. Ja, die hadden allemaal hele interessante cijfers. Want er werd natuurlijk gezegd, deze verkiezingsuitslag is een signaal. Dat kunnen we niet, dat kunnen we niet negeren. Dit is een volksopstand. Hè. Nee, het is helemaal geen volksopstand. Het is in feite dezelfde groep die ons al die andere opstanden bezorgd heeft. Alleen is die wel iets gegroeid. Feit is dat die elke keer iets groeit. Ja, ik geloof dat Fortuyn was 16% en Geert heeft ooit ook zoiets gescoord, hè, bij in 2010. Dat is natuurlijk weer een beetje teruggezakt, maar goed. Nee, het is helemaal geen volksopstand. 22% geloof ik heeft gestemd op de BB-beweging. Dat betekent noodzakelijkerwijs dat 78% iets anders heeft gestemd. Sterker nog, dat die Ipsos-medewerker, waarvan ik dat stukje op het internet las, zei, als je nou van boodschappen gesproken, als je nou naar die Eerste Kamer kijkt, wat zie je dan? 25 van de nieuwe leden, die zijn ervoor dat de bestaande stikstofwetgeving, dat die behoorlijk en snel wordt uitgevoerd. En 26 zijn daartegen. Het is precies 50-50. En de rest van de Kamer, reken maar uit, zijn 75 mensen in de Eerste Kamer natuurlijk. De rest die zo'n beetje in het midden zit, die, nou ja, een beetje wel, een beetje niet. Kijk je naar een meerderheid van de Nederlandse bevolking, dan is die ervoor dat we doorgaan met de stikstofwetgeving als tevoren. Maar dat wel de boeren beter gecompenseerd moeten worden, dat de toekomst moet worden althans dus binnen een raamwerk van redelijkheid. Ja, precies. Dat is het meerderheidsstandpunt in Nederland. Klinkt heel normaal. En dat is ook heel normaal. Het klinkt nog doodnormaal. Het is normaal. Maar is deze verkiezingsuitslag een signaal van de volkswoede? Nee. En dan lees je er ook nog bij dat als die Caroline samen met Pieter Omtzigt de partij begint, dat ze dan 53 kamerzetels hebben. Dan nou, ze wel Omtzigt erbij halen, hè? Ja, dan begin je wel te denken dan. Nou, wel slim om hem erbij te halen. Hij vertegenwoordigt een slim, ja. Ook ze in die regio's, wij zijn goed scorecentrum. Maar goed, laat ik hier nog iets veel verschrikkelijkers aan toevoegen. Een aanzienlijk deel van het Nederlandse electoraat is gewoon niet goed bij zijn hoofd. Ook die grootgemaakte tegenstelling tot stad en platteland, daar geloof ik helemaal niet zo erg in. Dat schreef die Ipsos meneer ook. Het zijn veel meer lokale tegenstellingen. Je hebt in Utrecht heb je Kanaleneiland en zo. Veel anders. En je hebt de Frans Halenstraat. En dat zijn situaties die natuurlijk in alle grote Nederlandse steden het geval zijn. Je moet dat die tegenstelling stad-platteland niet zo hoog opspelen. Ja, die bushaltes die ze weggehaald hebben, dat is stom. Maar goed, dat is overigens niet de schuld van de regering. Maar luisteren naar de burger, daar begon je eigenlijk mee. Dat is eigenlijk... Ik begon met luisteren naar de burger. En dat gebeurt al heel veel. Dat horen we nu dus al sinds de verkiezingen, nou ja, sinds Pim Fortuyn, dus zeg maar, ruw gesproken, sinds 2001. En zolang niemand uitlegt hoe je op effectieve wijze naar alle Nederlandse burgers kunt gaan luisteren, zou ik zeggen, hou op met die kletskoek. Ja, maar ze hebben allemaal bezoekjes al in het land. Elk democratisch systeem kent beperkingen. Ja. Maar als de minister het land ingaat, dan zijn ze ontzettend trots. Hè? Dan staat de directeur glimmend van trots op de stoep. Ja, zonder meer. En misschien staan ze ook met vlaggetjes bij. Nou ja, dan moet je wel zeggen, of met fakkels tegenwoordig. Ja, dat is af en toe ook het geval. Ja, dat kan ook het geval zijn wat nou wel wat minder prettig is. Maar daar wordt ook geluisterd. Hè? Want dan die minister, daar halen ze natuurlijk allemaal dingetjes van op. En dat nemen ze weer mee natuurlijk. Of ze er iets mee doen is een tweede. In principe zijn we heel goed geïnformeerd hoe Nederland erbij staat. Ja, als ik af zou gaan op puur persoonlijke waarneming, is er heel weinig mis met het perifere Nederland. Ze hebben één voordeel wat wij dus absoluut niet hebben in die Randstad. Je kunt overal parkeren. Ja. Hè? Je kunt in Dronten zomaar parkeren. Helemaal geen probleem. Ja. En ik sprak, wanneer was het? Woensdag in Amsterdam. En daar vonden wij snel een parkeerplaats. En dan ben je alleen maar warm en gelukkig van binnen. Dat je in die klote stad, die chaotische klote stad, waar alles weer opgebroken was, zomaar een parkeerruimte kunt vinden. Ik moet erbij zeggen dat voor mijn lezing waren de parkeerkosten 21 euro. Ja, vind je dat veel? Ja, dat vind ik idioot veel.
Ja, dat, maar dan stond je in een parkeergarage, denk ik, of wel in de straat? Nee, op het Amstelveld. Ah, oké. Okay. Ja. De lezing speelt zich af in de Amstelkerk, tenminste. Ja. Ik geloof dat die zo heet. En je staat ook wel eens in de file voor de parkeergarage. Dat heb je daar. Ja, joh, dat is voor die Bijenkorf parkeergarage die daar. Ja, en bij, het bij de Bijenkorf is daar. Staat vaak een file is dat. Door de hele stad heen. Ja, dan heb je een afspraak om 1 uur en dan sta je kwart voor je in de file. Dat gaat je niet lukken. Nee. Je kunt in Amsterdam niet nog geen normale afspraken maken. Nee, kijk, en dat heb je in Uden niet. Ja, tenslotte zal Amsterdam dat natuurlijk gaan betreuren. Dat voel je al aan je water. Ik dacht dat er nu al een beweging was van jonge gezinnen de stad uit. Ja, op een moment krijg je daar een hoek van. Maar die kunnen het niet meer betalen. Die kunnen het niet betalen en je hebt geen vrije schoolkeuze en je kunt je auto niet kwijt. En nou goed, dat is één groot probleem. En opa en oma wonen ook op het platteland. En de lege plekken schijnen opgevuld te worden door expats. Nou ja, mijn dochter woonde in Londen, maar die kon moeiteloos haar alleraardigste appartement permanent... En tegen flinke bedragen verhuren aan expats. Ja, maar wat wil je daarmee zeggen? Je moet wel oppassen dat je geen expatstad wordt. Lijkt mij althans. Zorg dat je een beetje een redelijke mix hebt. Je moet natuurlijk niet de modale Nederlander in zekere zin de stad uitpesten. En dat gebeurt nu wel, wil je zeggen? Enigszins wel. Als ik die cijfers, als dat klopt, die ik nu gedebuteerd heb, dan is dat wel enigszins gaande, ja. Ja, studenten wonen dan nog, maar die hebben het ook steeds moeilijker. Ja. Om een kamer te krijgen. Ja, die betalen natuurlijk ook idiote bedragen. En je hebt natuurlijk mensen die blijven hangen. Ook voor studenten is natuurlijk in de loop der jaren veel te weinig gebouwd. Ja. Ja. Kijk, studentenkamernood toen ik hier aankwam in 1962 was een ernstige kamernood. En nu is er nog steeds ernstige kamernood. We zijn ondertussen schat hemelrijk land geworden. Maar er is nog steeds ernstige kamernood. Mm-hmm.